En dat vind ik echt een fout in de Nederlandse verkiezingscampagne. Dat we zeggen, nou, wij gaan het, de ene kant zegt constant... we gaan de belastingen verlagen. Dat gebeurt trouwens nooit, maar dat terzijde. Uh -huh. Andere kant zegt, we gaan uh, uh, het minimumloon zoveel mogelijk verhogen. Dat zal een stuk verhoogd worden. Maar wat ik zeg, als je niet gaat werken... aan hoe je de doorgeschoten neoliberale economie... een stuk terugduwt in het hok... En als je niet denkt dat je de begroting ook een beetje op orde moet houden, iets wat totaal misgegaan is bij de huidige regering. Grote fondsen voor stikstof, voor klimaat, uh -huh. heel tientallen miljarden nodig voor hersteloperaties, bij kinderopvangdoeslagschandaal en Groningen. Um, grote extra uitgaven, waardoor er nu een behoorlijk tekort is. Dan kun je helaas niet alles beloven. En daar ben ik dan ook maar heel eerlijk in. Dus ik wil niet voor de verkiezing zeggen van nou, ik beloof u dit, ik beloof u dat, uh -huh. ik beloof u dat. Dus ik zeg eigenlijk, ik beloof u eigenlijk niet zo heel veel.